Welkom bij Readings by Daily. Ik ben Daily Coffee Coach en Energy Reader. En ik ga vandaag een mooie tweelingzielenreading houden. Althans, dat is de bedoeling. Waarbij ik weer ga kijken naar de 10 posities. Heb ik al heel lang niet meer gedaan. Dus ik ga kijken van hoe je tweelingzielen over je denkt. Hoe hij of zij erin zit. Wat ze willen met de connectie op dit moment. Etcetera, etcetera. Allereerst hartelijk dank aan al mijn lieve abonnees die mijn kanaal steunen. Iedereen die geabonneerd is en geabonneerd is gebleven. Op dit moment ben ik natuurlijk weer readings aan het posten. Maar goed, YouTube houdt ze allemaal, houdt de views heel laag. Omdat ook heel veel mensen krijgen geen melding meer als ik een reading post. Dus wat je zou kunnen doen is nog een keer dat instellen. Of je even af en dus afmelden en dan weer opnieuw abonneren. Zodat je weer de melding krijgt om je een notificatie in te stellen. En hoe meer jullie ook de readings bekijken, des te meer en vaker wordt het ook weer gedeeld door YouTube. Want ja, ik moet gewoon weer engagement gaan opbouwen. Dat is natuurlijk hartstikke logisch. Als je het niet hebt gedaan, volg mij ook op Instagram. Daar ben ik het meest actief. Ik ben afgelopen donderdag ook live geweest. Heb ik gekeken naar 11-2, dus het energieportaal van vandaag. Het is vandaag ook 11 februari, dus ik hoop dat jullie een heel mooi energieportaal hebben. Vandaag hele mooie energie ervaren. Als je het niet hebt gedaan, bekijk ook mijn maandreading van de maand februari. Daar heb ik wat meer inzicht gegeven over het portaal van vandaag. Goed, daarnaast wil ik nog aan jullie meegeven dat als je mee wilt doen met de eerstvolgende Energy Cleansing, die is op 20 februari op de nieuwe maan in Vissen. Dan ga ik aan de slag met element water en ik ga me specifiek richten op ongezonde Divine Feminine patronen. Dus we hebben allemaal Divine Masculine, Divine Feminine energie in onszelf. We hebben allemaal een vrouwelijke en mannelijke energie in onszelf. En soms heb je ook ongezonde dynamieken. Zoals bijvoorbeeld codependency of trauma bonding. En dat zijn ook, wordt ook toegeschreven aan onder andere die feminine, ongezonde feminine energie. Vooral codependency. Dus als je merkt dat je daar last van hebt of dat je daarmee te maken hebt, dan zou ik zeggen, doe vooral mee. We gaan die dag specifiek daarop cleansen. De link om je aan te melden is hier onder de video. En daarnaast, als je bij mij een reading wil boeken, want alles wat ik hier doe is heel algemeen, nodig ik van harte uit om te kijken op mijn website www.mydailycoach.nl. Oké, we gaan even kijken naar wat speelt op dit moment in jouw connectie een rol. Nogmaals, alles wat ik doe is heel algemeen. Als het niet met je resoneert, dan hoop ik dat een volgende reading wel met je resoneert. Of haal eruit wat wel met je resoneert. Wat speelt op dit moment in jouw connectie een rol? Wat mag ik meegeven aan de mooie zielen die hier nu naar kijken? En ik wil de meest accurate reading. Oké, okay. Four of Swords, Five of Cups. Oké. Okay. Nine of Swords, oh my god. Ik sprak net over trauma bonding. Goed, ik ga eventjes kijken. Ik heb nog één kaart. Tuurlijk. Vier. Oké, het wordt het, ik dacht, ik trek toch één kaart in de hoop dat het iets beters zou worden. Maar wel met een nieuwe beginning. Dus dat is dan wel weer fijn. En de Two of Wands is de... Oké, wat ik hier zie is je hebt drie keer vuur in je... In de reading. In de energie. Twee keer zwaarde en één keer beker. Nou, zwaarden gaan over communicatie. En over het intellect. En bekers gaat over je emoties. En vuur gaat over de passies en je drive, et cetera. Dus wat ik hier zie liggen is of jij of je tweelingziel. Ik kan eigenlijk gewoon dit in twee delen splitsen. Laat ik het ook maar gaan doen. Ik ga het even in twee delen splitsen. Ja? Dat is wat ik ga doen. Ik ga ze ook even onder elkaar plaatsen. Dan krijg je deze situatie, die ligt hier. Ja? Oké. Op dit moment ben jij, of je tweelingziel, of jullie beiden, zijn aan het bijkomen, zijn aan het herstellen van een periode waarin er angst een rol heeft gespeeld. Als het niet jouw reading is, is het niet jouw reading. Of althans, de intro als die niet voor jou is. Misschien is de reading die ik zo meteen ga leggen wel voor jou. Maar toch luister ernaar. Want ik denk dat er een interessante boodschap in zit. Het kan zijn dat je hierin zit of zat, dus hebt gezeten. Of je gaat erin zitten.
jij of je tweelingziel zijn een periode van angst eigenlijk aan het afsluiten. Of die heb je al afgesloten, of je komt daaruit. Ja, dus je bent herstellende, het is letterlijk herstel van angst. En wat bedoel ik met herstellen van angst? Dus er kunnen dingen zijn gebeurd in het verleden die bij jou angstgevoelens hebben getriggerd. En dan kom ik weer op die ongezonde patronen. Angstgevoelens van binding, dus bindingsangst. Angstgevoelens van verlatingsangst. Angstgevoelens om afgewezen te worden. Angstgevoelens van niet goed genoeg zijn. Angstgevoelens dat het nooit meer goed gaat komen tussen jullie. Wat het ook is geweest, daar kom je het uit. Daar zit je in. Of je gaat er naartoe. Of het is je tweelingziel die daarin zat. Ja? Op dit moment ben je aan het rouwen. Heb je verdriet? Ben je aan het verwerken? Want je komt dus uit de situatie. En dus je moet iets achterlaten. Hè? Soms is de angst waar je in leefde, dat gaf je juist energie. Dan hebben we het over overleven. Ja? Dus het kan best zijn dat je uit de overlevingsstand bent gekomen. En als je dan gaat kiezen voor jezelf. En als je dan gaat kiezen van, goh, ik wil niet meer overleven. Maar ik wil gewoon leven en genieten van mijn leven. Dan ga je in de rouw. Het is een normaal proces. Want ineens ga je je beseffen waar je in hebt gezeten of wat je mee hebt gemaakt. Maar dat heb je nodig, want zo kun je ook weer ruimte maken in je energie voor een nieuw begin. Of het gaat om jou, hè? Dus of dit ben jij, of je tweede ziel, of het heeft betrekking op jullie connectie. Ja, als het niet per se aan een individu kan worden toegeschreven, gaat het over jullie connectie. En, want je hebt toch wel wat trauma te verwerken en stress gehad. En weet je, waarschijnlijk gaat het nog komen, nog meer komen ervan. Maar je bent wel, of je gaat bezig zijn, of je bent eenmaal bezig met een planning aan het maken. Want je wilt heel graag een nieuw begin. En bij een nieuw begin horen stappen. Hoe kom je tot die stappen? In eerste instantie door heling van wat je hebt meegemaakt. Hier ga je in de rouw, hier ga je helen. Ja, en vanuit die heling kun je dus weer nieuwe stappen gaan maken. Kun je weer nieuwe dingen gaan bedenken. Kun je weer in de energie komen van oké, ik ga nu gewoon heel gericht aan de slag en focussen op wat ik uit mijn leven wil halen. En, of uit de connectie, of het kan ook jouw tweelingziel zijn. Dus ik heb het idee dat een heleboel van ons, als het gaat om collectief, hè, iets aan het afsluiten zijn om naar een nieuw begin te gaan. En ja, voor de een is het pijnlijk, voor de ander is het iets kleins. En voor de ander is het weer ja, iets moois uiteindelijk. Wat het ook is, het is jouw proces waar je in zit. Neem er de tijd voor en geef jezelf de nodige aandacht. Want dat is heel belangrijk. En het is ook heel belangrijk dat je gefocust bent op jezelf en niet op de ander. En vooral als de ander steeds weer hetzelfde laat zien. Hè? Of de ander veroorzaakt angst. Dus door het gedrag van de ander word jij getriggerd op je angst. En daarmee bedoel ik, stel je voor iemand is die laat steeds maar zien dat hij niet betrouwbaar is. En dat jij dan bijvoorbeeld denkt dat de ander vreemd gaat. Dan heb je natuurlijk voor jezelf een beslissing genomen. En dan ga je daaraan werken. Maar ook als de ander niks zou doen. En dan nog denk je dat hij of zij vreemd gaat. Ik geef als voorbeeld. Hè? Ik zeg niet dat het zo is. Dan mag je iets bij jezelf gaan doen. Want dan is er dus sprake van een ongezonde feminine of masculine energie. Wat in jou nog geheeld mag worden. Oké, dus dat is een beetje wat nu speelt in de connectie. Of op jou van toepassing is. Of bij je tweelingziel. We gaan even kijken. Van wat is de huidige situatie? Mag ik één kaart? Wauw, de Page of Wands. Zag je hoe mooi die eruit kwam? Dat is een nieuw begin ook weer. En in de energie, wat speelt in de energie een rol? De Ace of Swords. Iemand wil de waarheid vertellen of een goed gesprek hebben. De Page of Cups. Iemand wil excuses aanbieden of toenadering zoeken. De Magician. Iemand is iets aan het manifesteren. De Four of Swords. Misschien is er even geen contact, ben je teruggetrokken of je bent juist in een hele mooie meditatieve stemming. En dan gaan we kijken naar nog één of twee, ja, nog twee kaarten. De High Priestess, luister naar je intuïtie en de Three of Pentacles. Dus voor een aantal van jullie gaat er een gesprek plaatsvinden.
En gaat de een openhartig vertellen wat hij eigenlijk al heel lang had moeten vertellen? Of je gaat helderheid krijgen in de situatie. En voor een aantal van jullie zit er ook een excuses bij. Of een cadeautje of een gebaar. En vervolgens ga jij echt naar binnen keren. Je gaat veel meer gericht zijn op je intuïtie en op wat jij nodig hebt. Of het kan ook natuurlijk op je tweelingziel zijn. Het werkt twee kanten op. Maar er komt wel communicatie hieruit en een mooie samenwerking voor een aantal van jullie. Oké, huidige situatie. Hoe denkt jouw tweelingziel op dit moment over jou? The Knight of Pentacles. We gaan straks even kijken wat dat betekent. Ja? Het kan zijn dat hij of zij denkt van dit duurt al heel lang, deze situatie tussen ons. Wat voelt hij of zij op dit moment voor jou? Wat zijn de gevoelens van jouw tweelingziel? De Hierophant. Oké. Dus ze voelen wel de connectie. We gaan even straks kijken wat het betekent. Wat willen ze met de connectie op dit moment? De Five of Swords. Dit is de kaart van ruzie, conflict. Dus het kan zijn dat jullie conflict hebben op dit moment. Wat hem of haar tegenhoudt is de Chariot. Dit is de kaart van letterlijk van vooruitgang. Dus hij of zij komt letterlijk niet vooruit in zijn leven, heb ik het idee. Dus een hele specifieke reading voel ik alweer aan. Wat jij niet mag weten, de Queen of Cups. Dit is er een andere in ter sprake? Is er iemand anders in het spel? Dat kan de kaart van de moeder zijn. Dit kan de kaart van emoties zijn. We gaan straks even kijken. De grootste angst van je tweelingziel op dit moment is de Ace of Pentacles. Ze zijn bang voor een nieuw begin. Misschien hebben zij wel last van binding of verlatingsangst. Hun grootste verlangen is de Emperor. Wauw, ze willen weer helemaal in hun divine masculine energie terugkomen. Dat is eigenlijk wat ze willen. Want ze voelen zich een beetje uit balans. En uitkomst van je reading, wauw, is de King of Cups. Er ligt trouwens een koppel hier op tafel. De Queen en de King of Cups. En ze liggen onder elkaar. Dus het kan best zijn dat er sprake is van iemand anders op dit moment in de... Met de Five of Cups kwam daarna. Ik leg hem toch hier. Dus dat er sprake is van een ander, iemand anders die in jullie connectie bemoeit. Of dat ben jij zelf. Dat ze nog steeds heel veel liefde voor je hebben. Maar ze laten het op een of andere manier niet echt blijken, heb ik het idee. We gaan even dieper in op wat hier ligt. Dus we gaan verder kijken naar wat hier ligt. Wat mag ik te weten komen over de huidige situatie is de Page of Wands. Het is alsof jij of jullie beiden, wat hier ook al in de thema's ligt, een nieuw begin willen. Jullie willen een nieuw begin. Met elkaar misschien? Of afzonderlijk? Waarom ligt de Page of Wands hier? De Strength kaart. Onderkant is de Six of Cups. Dus oh my god. En de onder de Lovers. Dus dit is 2 keer 6, 6. Dit is de onderkant deck. Dus in de energie. Ja, hebben we nog steeds sprake van een connectie? Wordt er aan jou gedacht? Wordt er teruggedacht aan mooie herinneringen, aan liefdevolle herinneringen? En zijn jullie dus geliefden van elkaar? Oké? Maar in realiteit is er dus echt drastisch een nieuw begin nodig. Er is een verandering nodig. En dat vergt gewoon energie en kracht. En de vraag is van, zijn jullie bereid om daarin te investeren? Of is één wel bereid om te investeren en de ander niet? Want dan werkt het natuurlijk ook niet. Hè? Dus houd daar rekening mee. Maar in de energie onderkant dek was het heel duidelijk te zien van er wordt heel veel aan jou gedacht. En de liefde is er nog steeds. Maar goed. De Knight of Pentacles is hoe jouw tweelingziel over jou denkt. En de Ten of Swords. Wat heb je gedaan? What have you done? Ten of Swords, hij voelt zich echt, ja, hoe moet ik dat goed zeggen? Ik ga nog 1 kaart erop trekken. In hun optiek is dit wat hier op tafel ligt al langer gaande. En dit heeft te maken met jullie slechte wijze van communiceren met elkaar. Het is gewoon, er zit geen flow in, er zit geen vooruitgang in. De Knight of Pentacles is wel de meest betrouwbare ridder, maar... Dit duurt, hè, dit is de meest trage ridder. Jouw tweelingziel voelt zich gebackstabbed. Of zij hebben jou gebackstabbed. Het gaat in ieder geval om jullie communicatie. Wat, ja, dat er zit geen... The King of Swords. Er zit geen beweging in. En het vervelende is... Of je tweelingziel denkt dat jij... Ja, je opstelt alsof het je niet interesseert. Alsof jij je niet... Hij denkt dat jij je niet wil openstellen. Je tweelingziel vindt dat jij je heel erg masculine opstelt. Dus alsof jij bepaalt.
in de connectie. Zo komt het een beetje op mij over. En ja, dit is de Ten of Swords. Dus er zijn echt wel woorden geweest tussen jullie. En ja, dit duurt al een tijdje. En ja, in principe hebben ze er een beetje genoeg van, heb ik het idee. Maar het kan ook andersom werken. Dat jij genoeg van hebt. Dat de communicatie tussen jullie zo slecht is. Dat er geen actie is. Dat er geen daden zijn. Maar het is puur bla bla wat hier op tafel ligt. Constant tussen jullie. En alsof je tweelingziel precies weet wat hij doet. En daar ben jij een beetje klaar mee. Daar heb jij genoeg van. De Hierophant is wat ze voelen voor jou. En de Nine of Pentacles en onderkant dek is de Nine of Cups. Dus ergens maak jij hun heel gelukkig. Nou, alsof die kaarten allemaal bij elkaar liggen. En dan komt de Queen of Swords weer. Dat is de wederhelft van de King of Swords. Maar goed, ergens maak jij hem of haar heel gelukkig. Ze vinden jou heel onafhankelijk. Ja, misschien heb je het financieel ook goed op orde. Ze vinden jou heel onafhankelijk en in hun gevoelens. Ja, jij bent heel betrouwbaar eigenlijk. Eigenlijk weten ze heel goed wat ze aan je hebben. Ja? Ze vinden jou misschien ook een beetje van de oude stempel. Dus jij wilt graag door de man veroverd worden, verzorgd worden. Jij wilt graag de vrouw zijn, als je vrouw bent dan, hè. En dat zij echt de man moeten zijn. Dus die rollen vind jij heel belangrijk, dat dat nageleefd wordt. En in hun gevoelens, ja, ze vinden jou heel onafhankelijk. Ze vinden jou eigenlijk heel sterk. Ze vragen zich misschien ook af van, goh joh, wat wordt hun bijdrage, hè? Aangezien ze jou zo onafhankelijk vinden. Dus eigenlijk kijken ze wel een beetje naar je op. Ook al laten ze dat misschien niet merken. Five of Swords, wat hier ligt, wat ze met de connectie willen. Dat is de kaart van conflict. De Nine of Wands, nou, dat wordt er niet beter op, hè? Dus eigenlijk willen ze opgeven. Want waarschijnlijk, ik weet wel zeker, jullie hebben ruzie gehad. Of er zijn discussies geweest, als deze reading met je resoneert. Dus ze willen eigenlijk opgeven. En rust en balans. Maar toch ook weer niet, want ook willen ze er wel weer aan gaan werken. Maar wel op hun voorwaarden, heb ik het idee. Ja? En een aantal van jullie tweelingzielen, die moeten nog een beslissing nemen. Die weten niet zo goed wat ze willen op dit moment. Want er is gewoon te veel gebeurd. En het liefst geven ze de connectie op. En aan de andere kant zijn ze puur op zoek naar wat meer balans. Naar wat meer, ja, rust. En dat jullie energieën wat beter afgestemd zijn op elkaar. Dat is wat hier ligt. De Chariot is wat hun tegenhoudt. Dus vooruitgang houdt hun ook echt tegen. Dus wauw. En de Ten of Cups. En de onderkant is de Queen of Swords. Ik denk dat jij het contact hebt verbroken. Als je dat niet hebt gedaan, heb jij hem of haar gewoon de waarheid verteld. De les gelezen. Voor jezelf gekozen. Dus ja, wat hun tegenhoudt is de Ten of Cups. Oh my god. Hoe kan de Ten of Cups je nou tegenhouden, toch? Ik denk dat ze zich afvragen of dat wel mogelijk is tussen jullie. Of jullie echt wel een liefdevolle relatie met elkaar kunnen aangaan. En ik denk niet eens dat ze hun eigen verantwoordelijkheid hierin bij betrekken. Of hun eigen aandeel. Maar ik heb het een beetje het idee alsof ze echt de vinger wijzen naar jou. Dat jij de boelvrouw bent of de boelman bent. En wat te maken heeft met jouw manier van communiceren. Ja, dat vinden ze nogal een dingetje. Maar goed, het werkt twee kanten op. Hè? Waar twee zijn, zijn ook twee schuld. Dus ja, wat hun tegenhoudt is, ik denk dat ze echt zich afvragen van, komen wij hier nog een keer uit? Hè? Jij bent die onafhankelijke persoon. Ben je in staat om ook, ja, zoals we dat mooi zeggen in het Engels, submissive. Dus ben je ook bereid om ja, ten dienste te kunnen staan van de ander. Maar ik vind, als iemand zoiets van jou verwacht, dan moet die ander ook ten dienste staan van jou. Dus dan moet die andere ook zijn of haar rol pakken, dat je 100% zeker bent van wat je aan iemand hebt. Want dan kan je niet meer de onafhankelijke sterke vrouw uithangen of man. En dan kun je je kwetsbaarder opstellen en openstaan om verzorgd te worden door iemand anders. Hè? Queen of Cups is wat jij niet mag weten. Waar gaat die Queen of Cups over? Waar is dit? Wat is dit bedoel ik? En de Six of Pentacles. Ik denk dat het met jou te maken heeft. Niet zozeer met iemand anders. Want onderkant dek is de Five of Pentacles. Dus nogmaals, een aantal van jullie tweelingzielen voelen zich echt in de steek gelaten. Door jou. Want ze houden nog steeds wel degelijk van jou. Ze hebben nog wel liefde van jou. Maar ik heb het idee dat ze iets van je verwachten. Het kan letterlijk zijn geld.
Dit is de moederfiguur. Misschien verwacht ze dat je hun gaat verzorgen. En jij hebt zoiets van, ja, hallo, wie verzorgt mij dan? Dit kan ook gaan over geven en nemen. Dus wat jij niet mag weten is dat ze eigenlijk wel heel goed op de hoogte zijn van het feit dat ze jou niet datgene hebben kunnen geven tot nu toe wat jij verdient. Dus dat. En dat heeft te maken dan met de liefde bijvoorbeeld, met aandacht, met tijd, met zorg. Dat is een beetje wat ik het meeste voel. En niet zozeer een andere vrouw. Als het wel sprake is van een andere vrouw, als het wel om een andere vrouw gaat, wat jij niet mag weten, dan hebben ze iemand in hun corner, dan hebben ze iemand in hun omgeving, die eigenlijk een beetje, ik wil niet zeggen dat die persoon jou vervangt, maar die persoon die zorgt er wel voor dat ze niks tekort komen op het moment dat jullie steeds beef met elkaar hebben. Dus dan hebben ze altijd iemand om op terug te vallen. Oké? En het hoeft niet per se dat ze een romantische relatie hebben met deze persoon. Het kan ook zijn dat deze persoon financieel ondersteunt of met middelen of puur als luisterend oor. Het kan een moeder zijn, hoeft niet per se. Maar hè, als het dus niet gaat om het feit, hè, want je moet maar even zelf voelen wat met jou resoneert, dat zij jou missen, dat ze van je houden, dan is er dus iemand in de background die hun faciliteert. Ace of Pentacles is hun grootste angst. Ze zijn dus bang voor een nieuwe stabiel begin. Oké, dat is 4 kaarten liggen hier. Nee, is te veel. Ik wil gewoon 1 kaart, alsjeblieft. Ze zijn dus bang voor een nieuw begin. Waarom? Oh, die zit tussen me. Oh, kijk. Nou, dit is echt heel bizar. De Ace of Swords ligt hier en ligt hier ook. Je hebt trouwens 3 keer een aas in je reading, dus 3 keer een nieuw begin. Ja. Weet je wat het is? Ze zijn gewoon bang voor de waarheid. Ze moeten dan de waarheid vertellen. Ze moeten dan hun achterste van hun tong laten zien. En misschien is dat wel dat zij constant een nieuw begin eigenlijk blokkeren met jou. Als het geen nieuw begin is, dan de next level, om naar de next level te gaan in de relatie. Die houden zij steeds tegen en dat weten zij ook. Want zij hebben er op een of andere manier baat bij. Als dat niet zo is, dan kan het hun grootste angst zijn dat ze niet in staat zijn, en dat weten ze ook, om jou dat te bieden wat jij nodig hebt. Ja? En het kan te maken hebben met, want het is een pentakel, dat ze financieel dat niet aankunnen op dit moment. Dus dat ze financieel niet stabiel zijn, dus ze kunnen jou dat ook niet bieden. Ja? En wij vrouwen, ja, het is meestal zo. Hè? Ze zeggen altijd, mannen die zoeken een vrouw uit op andere componenten dan vrouwen. Wij vrouwen zoeken altijd wel een stukje stabiliteit en veiligheid en zekerheid. En een man kijkt toch wel naar andere dingen als die een vrouw zoekt. Ik moest laatst lachen, want ik zo'n komiek die vertelde dus als een vrouw of als een man met een nieuwe vrouw thuis komt, dan vragen de vrienden als eerst hoe ziet ze eruit. En als een vrouw met een man thuis komt, dan vragen de vriendinnen als eerst wat doet hij voor zijn werk. Hè? Hoe stabiel staat iemand in het leven? Wat kan iemand jou bieden? Dus het kan best zijn dat daar de angst zit dat hij of zij weet dat hij jou dat niet kan bieden. Want in principe ben jij de onafhankelijke persoon. Die Emperor is zijn grootste verlangen. Dus hij wil weer terugkomen in zijn kracht. De Knight of Pentacles ligt. Hij wil weer stabiliteit. En eigenlijk wil hij gewoon rustig aandoen. Op zijn tempo. Dingen bepalen zoals hij dat graag wil en ziet. En daar rustig de tijd voor nemen. Goed over nadenken. En zichzelf weer helemaal in zijn kracht zetten. Want ja, we zijn een beetje uit balans op dit moment. De King of Cups en de Five of Cups is de eindkomst van deze reading. Waarom ligt de King of Cups met de Five of Cups hier? De King of Cups. En de Knight of Cups. Oké, de Knight of Cups. En onderkant deck is de Devil. Dus je tweelingziel. Er zijn nog wel gevoelens voor jou. Maar hij gaat zich niet openstellen. Want als hij zich gaat openstellen, dan kan het zijn dat er een ander wordt getriggerd in hem. En inderdaad, hij moet weer met de billen bloot. Of zij, ik zeg hij met al zij. En dus, is wel grappig. Hij komt eruit als de King of Cups. Hè? Dat is de uitkomst van de reading. Maar de Knight of Cups is wat hij je te bieden heeft. Dus het is weer niet zo heel veel. Kijk, ridders komen en gaan. Dus
Nogmaals, stabiliteit kan jou op dit moment niet worden gegarandeerd als dit jouw reading is, als dit met je resoneert. En dat gaat weer verdriet opleveren. Ja, dus de choice is aan jou, de keuze is aan jou van wat moet je nu doen, wat ga je nu doen, of dat moet niet, wat ga je nu doen in deze situatie als dit jouw reading is met iemand die al weet dat hij jou op dit moment niet kan bieden. Want anders heeft die persoon die angst niet, denk ik dan. Als je goed ontwikkeld bent en goed op de hoogte bent van wat je in huis hebt, wat je te bieden hebt, dan weet je bij voorbaat al of de angst die je hebt, hoe waar die is. En waarschijnlijk zit er toch ergens een kern van waarheid in. Dat die persoon je op dit moment, ik wil niet zeggen volgende week niet, volgende maand niet, maar op dit moment kan jouw persoon je dat op dit moment niet bieden wat je nodig hebt. Ik ga even kijken wat voor sterrenbeelden er hier allemaal liggen. De Knight of Pentacles is maagd. De King of Swords is waterman. Leeuw ligt hier. De Hierophant is stier. Temperance is boogschutter. Kreeft ligt hier. Kreeft nog een keer ligt hier. Ram ligt hier. Vissen ligt hier. En schorpioen ligt hier in de kaarten. Heb ik deze al gehad? Was maagd, hè? De Knight of Pentacles ligt twee keer. Dus dat zijn de sterrenbeelden die ik hier zie liggen. Heb ik hier... Oh, Magician, nee. High Priestess is vissen, zie ik ook nog liggen. Dus dat zijn de sterrenbeelden die ik hier zie liggen. Ik hoop dat je iets aan deze reading hebt gehad. En vergeet niet te liken als deze reading met je resoneert. En laat me ook in de comments weten van waar jij op dit moment tegenaan loopt in je connectie. En ik wens je een hele mooie tweelingzielenreis.